De bemanning van de Breskens 50 is bezig met het ophalen van de netten. Het achterste gedeelte van het net, waar de vangst zich bevindt, wordt binnengehaald. De inhoud wordt in zijn geheel in de stortbakken gedaan, waarna de netten onmiddellijk weer worden uitgevierd voor een volgende trek. Afhankelijk van de vangsthoeveelheid en de aanwezigheid van meegevangen vuil worden er zo'n 6 tot 10 trekken per dag gedaan. Vanuit de stortbakken wordt de vangst in een roterende zeef getransporteerd. De bovenmaatse garnalen worden gescheiden van de ondermaatse en de bijvangst aan krabben en platvis wordt verwijderd. Het voordeel van een dergelijke installatie is dat de ondermaatse garnaal en de onbedoelde bijvangst zoveel mogelijk weer levend overboord gaan. Met water wordt alle zand uit de vangst verwijderd. De uitgesorteerde bovenmaatse garnaal wordt vervolgens in hoeveelheden van 15 tot 20 kilo in zeewater gekookt. Als de garnalen bestemd zijn voor de export, wordt aan het kookvocht nog zout toegevoegd, zodat de houdbaarheid beter wordt. Garnalen voor binnenlands gebruik bevatten dus minder zout, omdat het toevoegen van zout het pellen bemoeilijkt. Nadat het water weer kookt, worden de garnalen uitgeschept. Met behulp van een schutzeef en water gekoeld en van de laatste ongerechtigheden ontdaan. Bij de zeer kortdurende dagvisserij worden de garnalen op het achterschip in kisten van 30 kilo opgeslagen. Bij langer durende reizen worden de garnalen in het koelruim bij een temperatuur juist boven 0 graden Celsius in kisten of zakken met ijs bewaard, waardoor ze meerdere dagen in optimale conditie blijven. Nadat de netten voor een laatste maal opgehaald zijn, zo rond de 10 uur in de morgen, zet de Johanna koers richting Breskens. De bemanning verwerkt de laatste vangst en reinigt het schip grondig. Omdat de bemanning van een dergelijk schip uit slechts 3 personen bestaat, kan er op zee bijna niet geslapen worden. De nodige nachtrust moet de bemanning dus nemen gedurende de dagelijkse periode dat het schip in de haven ligt. Het aantal uren ligt vaak wel boven de 12 uur per dag. Zeker in de periode najaar, winter en voorjaar gaan er nog wel eens visdagen verloren wegens slecht weer. En in de visserij geldt als nergens anders: geen werk, geen inkomsten. Terwijl de Breskens 50 de haven opzoekt om de vangst te verkopen, gaan we terug naar de Breskens 43, waar de bemanning zich gereed maakt om de netten voor een eerste maal op te halen. Het is nog goed weer, maar de weerberichten zijn niet best en voorspellen mogelijk storm.